weer, weer. Vieni via di qui. Deze keer gaan we een Zuid-Italiaanse aardappelsalade maken. Nou, daar hebben we voor nodig gekookte aardappelen. Die heb ik alvast even gekookt. Rucola, basilicum, anchovies, kappertjes, Spaanse pepers, citroenen, olijfolie, zout en peper. Om de aardappelen een beetje warm te houden, leg ik even een deksel over het bord. Chilipepertje, kopje eraf, draaien en tik de zaadjes eruit. En de tweede. Snijd het vruchtvlees in kleine stukjes. Nou, zoals je ziet blijven er nog wat zaadjes over. Maar die schraap ik samen met de zaadlijsten er zo uit. Vergeet je handen niet te wassen. Vooral niet als je contactlenzen draagt, zoals ik. Vervolgens pak je de anchovies. De anchoviesfilets halveren we in de lengte. Deze is precies goed. Dan beginnen we eerst met de eerste citroen. Die gaan we goed afspoelen onder de hete kraan. Nou, als je zo'n zester in huis hebt, kun je heel makkelijk de citroenschil van de zest... Als je zo'n zester in huis hebt, kun je heel makkelijk de schil van de citroen afraspen. We hebben ongeveer van één citroen de schil nodig. Dan snij je deze citroen door de helft en dan pers je het sap van een halve citroen over de anchoviesfilet. Dan kunnen we verder met de rucola. En die hak je gewoon een beetje grof, zodat de blaadjes ongeveer in drie stukjes verdeeld worden. En dan maak je de rucola aan met het sap van de andere halve citroen, wat goede olijfolie en wat zout en peper. En als het goed is zijn de aardappelen nu nog warm. Laten we hopen dat er nog wat damp komt. Daar gooi je de rode chilipepers door. Het lekkere van het feit dat ze nog warm zijn is dat de smaak van de ingrediënten die ik nu ga toevoegen helemaal in de aardappel trekken. Ook hier wat olijfolie, wat peper en zout. En nu gewoon lekker met je handen husselen. Zorg dat alle olijfolie en de peper gewoon lekker op de aardappel terecht komt. De aardappels halveer je... Nog een keer. De aardappels halveer je op de volgende wijze. Door de helft en nog een keer door de helft. Gebruik wat vastkokende aardappelen. Want kruimige aardappelen zouden eigenlijk direct uit elkaar vallen op het moment dat je ze halveert. De aardappelen doen we weer terug in de schaal. De citroenschil erdoor. De kappertjes. Roer het rustig door elkaar, zodat de aardappels niet kapot gaan. De aardappelen bij de rucola. Hussel de rucola voorzichtig door de aardappelen. Verscheur de basilicum boven de salade. De anchovies verspreid je gewoon een beetje aan de bovenkant. En dan halveer ik de citroenen. En die serveer je er voor de zuurpruimen nog lekker bij. En dan is het resultaat een lekkere Zuid-Italiaanse aardappelsalade. Buon appetito!